Watermunt is een plant en hij groeit in waterrijke gebieden. Met name dus ook waar wij wonen in het Westland, maar ook in de rest van de provincie. En vanuit eigenlijk een stukje vertaling van de watermunt in Engels en munt in de associatie richting geld is ervoor gekozen om het nieuwe betaalmiddel watermunt te noemen.